Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen, welkom vanuit de vierde IE. Welkom vanuit de Veenhoop voor de tweede wedstrijd van het SKS kampioenschap 2024. Grauw wie Ouroene Sneun oppermachtig. Maar hoe komt het hier bij de Veenhoop? Het wedstrijdverslag van Timo Jepkema. We bevinden ons juist op het smelle thuiswetter van Drachten. Het wetter is smel en dus had dat wel zal zien bij niks. Dat vernemen we al bij de start. De scootjes die starten juist Efteren in Ierline. En zo neemt de walstart op nummer. En dat betekent dat er van Lotte is. Het scootje van het Jereveen mij als eerste starten. En Sas zucht de kaarten dan uit op de vierde IE. Een zwakke zuidenwind erbij. Had er al wat windstiet. Laten we hopen dat het geen drillpartij wordt. Dan de start. En het scootje van het Jereveen, daar zien we onboord een krachtexplosie van je welste. Het is het werkje om het hele gebeuren omheen te krijgen. En daar gaan die scootjes mij helemaal boppen in beeld. Ja, we zeggen dat Jenne Waard die ten oren koers kiest. Had je dus als vierde starten, dan had je nog heel wat werk om de hele vloot voorbij te gaan. Uit die startpositie wij dus. En daar de nummers 1, 2 en 3 hebben ze ek uiteindelijk om deze wedstrijd. De Lemmer beziekt er nog heel dicht bij de wal voorbij te komen. Zucht het publiek, de feestgongers bij het Veenhoop Festival. En onbedriegen op kop het scootje van Sietse Brouwer. De Gerben van Maan. Volgetrog wat zijn en de hele mannen. Liek het er zo nou en dan wol. En zo nou en dan net wien te komen. En als er dan wien is, ja, dan moet je pakken wat je pakken kan. Drachten kan die top 3 nog bijhouden. En we zullen links een heel grote middenmoot. Maar helemaal daarachter het scootje van Ljouwert. De puts erbij. Om uit te remmen. En dan zul je zeggen, waarom doe je dat? Had er al zo weinig winst ziet. Nou ja, je wil het risico ook net nemen dat je bij het rond van deze ton een aanvaring hebben. Klaas van der Meulen. Mij wat zijn. Zucht voor hem het scootje van het Jereveen. En daarachter de hele mannen. Lodewijk Meter. Zo ben ze starten op naar die tonnen Jereveen nog heel tijd. Met de pijlstok erbij. Sietse Brouwer Hinjens aan het roer. En daar leidt die middenmoot nog weer wat verder van die top 3 af. Maar achterom dus Ljouwert die al wat plakjes opscout is. Want zij moesten een heel eind achter starten. Dit is Akrum. Protestsituaties. Zien het scootje van Akrum wie in de sneeuwen. Maar ze wonen al die situaties. En hier Ljouwert dus onder een van een heel dikke middenmoot. Het publiek zucht het scootje van het Jereveen voorbij schouwen. Als hier een enorme drillpartij is. Akrum, Ljouwert en Snits erbij belutsen. Jenne Waard zou er wel eens van profiteren kunnen. Bob in beeld, we zullen het links voorbij schouwen. Zij horen de gong erin. En komen zij dan als winnaar uit dit drillgebeuren? Daar lijkt het al een beetje op dat ze wat winnen kunnen op Snits. Inderdaad, als achtste begon. Jenne Waard schoot nou voorbij de Snekerpan. En daar die top 3. Maar de hele mannen dus als tredde. Zij wie in de grote pechvogels van Sneun. Rekken volslijn stuurleers. En misten een tonne. Grauw, de winnaar van Sneun. Nou mijn mooi vlaagje. Lees de zonde. En je schuiven de achterijn mij als tredje de Jouwer. Doerel thuis en als vierde de Huzem.
Die top 3 is onverloren. Kiezen wat inrennen op het scootje van het Jereveen. Ze beziek je het al. Een dappere poging van wat zijn en van de hele mannen. Om die tonnen heen. En dan is het al je net zo spannend. Verhoor het er wel wat als de wind draait naar het westen. Hier, de scootjes. Haast van de wind. Op naar die tonnen had ze hem weer waarom kruisend matten. En dit is dan wat zijn. In achtervolging op de Gerben van Manen met Jereveen. Kunnen zij het haar nog dreigmeidje? Kunnen ze haar nog van de duivelwinning houden? Wat zijn? Ze doggen echt wel haar een stjonkende best om het Sietse Brouwer zo dreig mogelijk te maken. Maar dan giet de finishvlagen er naar dik 2 uur ziel 9. En is het Sietse Brouwer mij de Gerben van Maan toch mij behoorlijk wat vastsprong. Sensatie voor het publiek. Ik weet net of dit al je de bedoeling wie. Ja, ze zullen alle meters nedergaven. Dat werd het toch net zo volle meer. En dan in de vol wat achterin verhoren. Want in hier is de hele mannen wat zijn voorbij. Ja, de eerste duivelwinning van de Gerben van Manen. Sietse Pieterszoon Brouwer. Wat zal dit een mooie winning voor hem wezen. De hele mannen twadden wat zijn treden. Dit ben natuurlijk vreemde wedstrijden. Het is geen wedstrijd. Ik had er net zo heel veel om een wedstrijd zien om te matchen. Maar ja, je matcht er het beste van. Dus dan is dit het maximale resultaat. Dus dat is op zich wel mooi dan. We hier nog wel even een cruiserekje. Ja, klopt. Nou ja, dat weer wel lekker even. Want dan heb je nog het idee dat je even echt aan het zien bent. Maar natuurlijk ben je wel echt aan het zien. Alleen het is wel... je hebt wel eens mooie overwinningen gewoon, zeg maar. Maar lekker, dit is van u en die pakken ze niet weer houden. Ze mochten als eerste fot, want dat wie natuurlijk op noemer starten. Ze starten maar noemer 1, maar dan mag je ook altijd als eerste finish. En dat hadden ze die en dat is proficiat dus van het scootje van het Jereveen. We zullen nu nijbeskorgje. Dat doen we vanzelfs met Sibo Siesling. Sibo, ja... Ik zei van tevoren, ik had een zuur nog ton krijgen, hè? Want ja, we weten wel, het wordt misschien wel carousel draaien, maar het waard op een gegeven moment toch nog heel spannend. Ja, gelukkig wel. De eerste 2 uur tot om 4 uur daar weer eigenlijk ja, carousel zien. In het begin, in de eerste trein hier nog wel een beetje strijd. Hele mannen die denken steeds mooie aanvalslagjes en dat liep ik even te slagen, maar dat ze hier weer in de rij varen en weer er eigenlijk, ja, nou, weer een beetje saai. Totdat die wind kromp. Nee, Romme bedoel ik. En dat weer wel dat laatste uur weer prachtig. Ja, maar dan komt die wind wat meer uit het zuidwesten daar. Ja, en dan kun je, ja, dan mag je Lavieri, hè? Dan mag je een heel mooi cruiserekje. Ja, de eerste trein die kon deze slag nog helemaal aanmaken. Dus die roem nog verder uit. Ja, Drachten die weer daar een beetje het slachtoffer van die. Ja, die is ook enorm. Die moest die slag al maken. De man ben nog één keer naar de hoogste boei geweest en toen weer waarom. Drachten moest daar al Lavieri, die ging eigenlijk al een beetje aan gas daar. Dat wie ja, verrekte sneu voor de man. Maar ja, en van wel zijn een beetje krijgt de sies van de balen voor de finish. Maar de top is natuurlijk Ian Jereveen. Dan de hele mannen. Var wordt zijn fjouwer grauw. Laten we toch even nemen. Want ja, hoe is het nou toch mogelijk? Ze start als joggende. Ze zitten hield iets wat op het zonde 8e plak. En je knipt je twakken met regen en zo anders als vierde. Ja, wonderbaarlijk nou ja, complimenten. Zo solide dat ze er weer terug in Lavieri en een paar keer misschien wel een gelukje. Maar ik kan toch weer zien. Als een machine gaat er doorheen, een bakboot, stuurboot en er voorlangs, achterlangs en hupsakee, daar ben je niet keer van ja, valt mij de hele tijd een beetje achtste, wat wint een jongen en één keer, ze zullen zijn het vierde plak, dat onvoorstelbaar. Ja, maar dat is stuurmanskunst? Ja, daar zit kunst in en ja, ik wilde het net weer altijd zeggen, maar de kerst wel zien hoe mooi ze er hoe staag gaan en dan, ja, dat gaat goal gewoon, prachtig om te zien. Nog even hoe het hele lichte waren, hè? Want ja, je verneemt de wiel look nowhere wat hoor, hè? Dat kun je nou vielen. Maar het hele lichte waar. Ja, is dat lastig eigenlijk? Is dat echt gewoon mentaal best wel een zwier speeltje? Ja, er is niks aan. Wij hebben dat ook wel aan dat je weet dat wel, maar dan ben je raakt je eigenlijk zo gefocust en je zegt, het is vaak zo dat die een hele wind, ze komen dan vaak dichterbij. Ja, wat mag ik dan? Mag ik omheen, mag ik deel houden, mag ik omheen, mag ik in de wind? Ja, die loefde wel, de win je vaak net wat mooi, maar ja. In Tusken viel kost het goed bij Januartje en die waren op een gegeven moment 2 traaien inhalen omdat ze net omheen gingen. En dan denk je, ja, wat voor game, ik ging dan toch maar omheen. Je moet een keuze maken. Als er een paar zou je heen vliegen, dan ben je gewoon te laat. En dat is gewoon zenuwachtig zien. Ik zit bij Heerenveen op een gegeven moment, die kwam je vlak van langs en wel zijn, die zie je hem eigenlijk op de grond. En
Dat is juist die man en dat veel gewoon kloten. Dat veel gewoon als door de skipper zegt, ja, maar de hele, wat mooi, wat doe je nou goed? Maar ja, ze het rijden. En, Ja, maar ziet ze zei van mijn wedstrijdziel het net zo vol uit te stingen. nee, nou dat deed ik zo. Maar goed, dat over hoe je heen rent en je doet niks. Je moet er toch reageren. En dat is gewoon zenuwslopend. Je moet er constant de hasjes erbij houden. En dat is wel, ja, het vakje wat meer. Dan weet ik het, een boomje erbij. Maar en toen ze hier begon te kruisen, toen hier was hij eigenlijk al in de boezem. Maar wij hier het laatste raak ik net dacht dat helemaal hem daar was hij nou weer pakken. Zodat kerstmachine dat moest op die niepen zwijgen. Nou, in elk geval Sietse Brouwer die had je nagels met roer, maar het wilde de oefening te pakken. En dat is hartstikke mooi. De eerste oefening van het scootje van het Jereveen. En we kunnen nou ook wel zeggen dat Grauw nou na 2 wedstrijden in elk geval de klassementsleider is. Nou, de eerste dag-oefening natuurlijk op het eigen thuiswetter, dat wie oude sneuren. En Joert een heel krees 4e plak. Maar goed, we binnen maar krijgt hij het aanzetten, hè? Ja, zeker. Morgen nog even hier wat omgringen en dan in het wagen het echt de ziel op. Morgen keer weer naar Jennewoord. Ik ben heel benieuwd hoe dat komt. Ik zou zeggen, graag om het morgen. Dan dus bij Jennewoord. Ondan, dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.